Bij de eerste dagen een serieuze frost in de winter rint de reetrietkoorts al gauw op. Mensen kunnen net wachten het ijs op te gaan, wil het net altijd verantwoord is. Het ijsboen maakt het hem des zwaar genoeg. Dat wil blijken op de eerlijkse geerkomsten van het boen. Dus op het moment dat er rieden worden kennen, dan weten we dat mensen hier al hierheen komen. Dus vrijwilligers die maken ik zwaar dat zodra ze beginnen te varen, dat iedereen dan denkt, oh, er wordt varen. Dus er kan veilig rieden worden. Dat is net zo. Als er varen wordt, als wij het ijs beginnen, dan doen we dat om het ijs te prepareren, om het goed te maken. Maar dat is net een teken van mensen komen naar Friesland en komen te rieden. En dat is een hele lastige boodschap. Een speciale digitale ijswegenkaart, want mensen meer duidelijkheid aan hoe de veiligheid. Dat is uw slotstuk eigenlijk. Of we dan inderdaad zo via binnen dat het ijs varen is, dat de baan er terug zit, dat het veilig is, dat de wakking uitzet binnen, dat de bebording opstiert. Dan wordt er al een hele grote rieden in Friesland. Maar dan willen wij graag het predicaat Jaan van jongens, kom maar op, kom maar naar Friesland. En daarom hebben wij een kaart nodig waar op te zien is. Waar is varen, waar ben de baan er terug, waar is die ijs veilig. En die komen dan op die kaart te staan, zodat elke gebied, waar kan ik veilig rieden in Friesland. Voordat het al eens safir is, zal het toch echt eerst vriezen matten.